Er wordt wel eens gezegd dat bloggen op zich dood is, hè, met uitzondering van de, ik noem dat de doe-het-zelf sectie, dus de foodbloggers, de Naya Rokje bloggers enzovoort. Langs de ene kant en de beauty- en modebloggers aan de andere kant. Dat zijn de enige twee die wel nog actief zijn. En de klassieke blogger die zwaar nadenkt over iets en dan zijn mening in een uitgeschreven tekst, dat lijkt uitgestorven. In de praktijk is dat niet zo. Hè. Ik denk, men gaat natuurlijk, als iemand een site of een merk of een bedrijf of een bakker van op de hoek, als die een eigen site ontwerpt, zal dat in de praktijk wel op een blogplatform gebeuren. Je ziet dat dat heel dikwijls gebouwd wordt op basis van WordPress of op basis van Drupal. En dat is eigenlijk ook technologie die ooit begonnen is als een manier om je blog op het internet te krijgen. Dus het woord bloggen is wat uit de mode geraakt. In de praktijk zie je dat het feit dat alles nu korter en sneller en visueler moet, iets dat je ook heel fel merkt aan Twitter natuurlijk, hè, waar alles kort en visueel en snel is, dat toch de langere vorm niet in de weg staat. Je ziet aan de ene kant dat er nog altijd genoeg mensen zijn die toch teruggrijpen naar een eigen site ergens, een eigen blog, om het in het langer en in het breder uit te kunnen leggen. En daar verwijzen ze dan naar vanuit een Facebook-profiel. Maar je ziet ook dat, je ziet dikwijls ook van magazines of kranten, dat die toch weer naar longform gaan. Dat ze gaan naar een formaat waarbij dat je, ineens dat je het ziet, zal het u wel beginnen opvallen, waarbij dat je gewoon één zeer lange pagina hebt, waar dat je moet inscrollen en waar op een visueel aantrekkelijke manier de foto's als achtergrond in staan, waar af en toe ook een video in verwerkt is of een stukje audio of zo erbij. Dus het is niet omdat alles nu zo kort en snel moet, dat de langere, meer doorwrochte teksten, dat geen plaats meer heeft op internet.